أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Leren van de Tashahhud ta'awuz en Suratul Fatiha verklaarde Hazrat Khalifatul Masih V. Eerder werden verhalen verteld over het overleg over de verkiezing van een kalif en Hazrat Abu Bakr die vervolgens werd verkozen. In verband hiermee is opgetekend in Tarikh al-Tabri dat bij deze gelegenheid Hazrat Hubbab bin al-Mundhir opstond en zei: O mensen van de Ansar, houd deze zaak in uw handen, want deze mensen staan momenteel onder uw hoede, verwijzend naar de Muhajirin. Niemand zal de moed hebben om zich tegen u te verzetten en de mensen zullen het niet oneens zijn met uw mening. Jullie zijn eerbaar, welgesteld, in de meerderheid, sterk, machtig en ervaren krijgers, moedig en dapper. De mensen hebben zich tot u gewend om te zien wat u doet. Wees niet onenig op dit ogenblik, want uw meningsverschil zal wanorde onder u teweeg brengen en uw zaak zal zich tegen u keren. Daarom, als deze mensen, dat wil zeggen de Muhajirin en de Quraysh, verwerpen wat jullie zojuist hebben gehoord, dan zal er één leider zijn van ons en één leider van hen. Hierop zei Hazrat Umar: dit is onmogelijk. Twee zwaarden kunnen niet in één schede verenigd worden. Bij Allah, de Arabieren zullen er nooit mee instemmen u als leider te kiezen, terwijl hun profeet sallallahu alaihi wasallam van een andere stam is dan de uwe. Maar niets zal de Arabieren beletten hun aangelegenheden toe te vertrouwen aan hen, onder wie het profeetschap werd ingesteld. Nog zullen zij er bezwaar tegen hebben dat hun leiders uit hen worden verkozen. Bovendien, indien een Arabier de leiding in dit geval verwerpt, zullen wij gerechtvaardigd zijn en het recht hebben hem tegen te werken. Wie zal zich tegen ons verzetten met betrekking tot het leiderschap van Mohammed sallallahu alaihi wasallam? Wij zijn de vrienden en familie van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Niemand dan de dwaas, de zondaar en degene die zich in het verderf stort, zal zich tegen dit voorstel verzetten. Hubbab bin al-Mundhir zei: O mensen van de Ansar, regel deze zaak onder elkaar en ga in het geheel niet akkoord met deze persoon en zijn metgezellen. Zij willen ook uw deel verslinden en als zij uw voorstel afwijzen, verdrijft hen dan uit uw gebieden en neemt de leiding over alle zaken. Want bij God, u bent het meest verdienstelijk en waardig voor deze leiding. Uw zwaarden hebben iedereen gehoorzaam gemaakt aan deze godsdienst. Allen die anders niet gehoorzaamd zouden hebben. Ik neem de verantwoordelijkheid om deze hele zaak te regelen op mijn schouders, want ik heb er ervaring mee en ik ben ook bekwaam. Bij God, als jullie dat wensen, dan zal ik deze zaak corrigeren en regelen. Hazrat Omar zei: als u dit doet, dan zal Allah u vernietigen. Hazrat Hubbab radiyallahu anhu antwoordde: het zal in feite u zijn die vernietigd zal worden. Op dit moment zei Hazrat Abu Ubaidah: O gemeente van de Ansar, jullie zijn de pioniers in het helpen en bijstaan van de religie. Het moet niet zo zijn dat jullie nu de eersten worden die het veranderen en aanpassen.
Hierop zei Bashir bin Saad: O gemeente van Ansar, het enige doel van de gelegenheid die wij kregen om de afgodendienaren te bestrijden en de godsdienst van de islam te dienen in zijn vroege stadia, was om het welbehagen van onze schepper te verwerven. En het werd gedaan in gehoorzaamheid aan onze boodschapper, sallallahu alayhi wasallam. Het betaamt ons niet ons boven anderen te verheffen, en wij verlangen er geen wereldlijk voordeel van. Dit is slechts een gunst van Allah de Almachtige aan ons. Hoor, de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam behoorde zeker tot de Quraysh, en als zodanig is zijn stam meer verdienstelijk en waardig voor dit leiderschap. Ik zweer bij God en verkondig dat ik niet met hen over deze zaak zal redetwisten. Vrees Allah en verzet u niet tegen hen, en redetwist niet met hen met betrekking tot deze zaak. Een andere vertelling van de toespraak van Hazrat Umar is opgetekend in Sunan al-Kubra al-Nisa'i, dat toen de Ansar in de binnenplaats van de Banu Saida zeiden dat er één leider onder ons moet zijn en één onder jullie. Hazrat Umar antwoordde, zoals eerder vermeld, dat er geen twee zwaarden in één schede kunnen zijn. Het zal hen niet goed vergaan als dat zo is. Hazrat Umar nam toen de hand van Hazrat Abu Bakr en zei: wie is het die deze drie kwaliteiten bezit? إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Dat wil zeggen, toen hij, namelijk de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, tegen zijn metgezel zei: treur niet, want Allah is met ons. Wie was die metgezel? Vervolgens zei hij: إذ هما في الغار. toen zij beiden in de grot waren. Wie waren deze twee? Hazrat Umar vervolgde: لا تحزن إن الله معنا. treur niet, want Allah is met ons. Wie was het die naast de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam was? Met wie was hij? Of is hij met, behalve Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu? Dit zeggend beloofde Hazrat Umar zijn trouw aan Hazrat Abu Bakr en vertelde de mensen om ook trouw te zweren, wat zij toen deden. Na Hazrat Umar beloofden Hazrat Abu Ubaidah bin al-Jarrah en Hazrat Bashir bin Saad hun trouw. En op deze manier beloofden alle Ansar trouw. In de islamitische literatuur staat deze belofte ook bekend als de Bait Saqifa of Bait Khasa. In sommige overleveringen wordt vermeld dat Hazrat Saad bin Ubadah geen trouw beloofde aan Hazrat Abu Bakr, terwijl het in andere overleveringen duidelijk is dat hij trouw beloofde naast alle Ansar. In Tariq al-Tabri staat dat alle mensen trouw beloofden aan Hazrat Abu Bakr, de een na de ander, en Hazrat Saad bin Ubadah beloofde ook trouw. Bij het noemen van de khilafat die volgde na de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, zegt Hazrat Muslim Maud radhiyallahu anhu: kijk hoe khilafat werd gevestigd na de heilige profeet sallallahu alayhi wasallam, en hoe wonderbaarlijk. Na zijn overlijden werd Hazrat Abu Bakr de khalifa. In die tijd wensten de Ansar dat er een kalif uit hun midden zou komen en één uit de Muhajirin. Toen zij dit hoorden, gingen Hazrat Abu Bakr en Hazrat Umar en enkele andere metgezellen onmiddellijk naar de plaats waar de Ansar zich verzameld hadden. Hij zei: het is verkeerd dat er twee kalifen zijn en dat de islam niet vooruit zal gaan door verdeeldheid. Er zal slechts één kalif zijn. Als jullie verdeeldheid zaaien, zal er wanorde ontstaan. Jullie eer zal verloren gaan en de Arabieren zullen jullie verscheuren. Doe dit dus niet. Een aantal Ansar begonnen hem een aantal argumenten voor te leggen. Hazrat Umar verhaalt: ik nam aan dat Hazrat Abu Bakr niet in staat was om een toespraak te houden, en dus moest ik tot de Ansar spreken. Echter, toen Hazrat Abu Bakr hen toesprak, presenteerde hij alle punten die ik in gedachten had. Hazrat Umar vervolgt: in feite bracht hij nog meer punten naar voren. Toen ik dit zag, dacht ik bij mezelf dat deze oude heer mij vandaag heeft overtroffen. Uiteindelijk was de genade van Allah zo groot dat mensen van onder de Ansar zelf opstonden en verkondigden dat wat Hazrat Abu Bakr zegt juist is en dat de Arabieren niemand anders dan de Mekkanen zullen gehoorzamen. En Ansari zei hartstochtelijk: O mijn volk, Allah de Almachtige zond zijn boodschapper naar dit volk. Zijn verwanten verdreven hem uit zijn stad en wij gaven hem een plaats in onze huizen, waarna Allah Almachtig ons eer verleende. Wij van Medina waren zonder aanzien en laag, maar door de boodschapper sallallahu alayhi wasallam verwierven wij eer en aanzien.
Daarom moeten wij dat voldoende achten en niet hebzuchtig worden, opdat het ons niet schaadt. ऐसा ना हो कि हमें इसकी वजह से कोई नुकसान पहुंचे। उस वक्त Hazrat Abu Bakr zei toen: Het is van vitaal belang om een kalifaat te vestigen. Dus kies wie jullie willen als kalif. Ikzelf heb geen verlangen om kalif te worden. Abu Bakr zei verder: Dit is Abu Ubaidah bin al-Jarrah. Hem is de titel van bewaarder van de Ummah verleend door de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Dus jullie mogen uw trouw aan hem beloven. Er is ook Umar, die een ongezaagd zwaard van de islam is. Dus jullie mogen trouw aan hem zweren. Hazrat Umar zei: Abu Bakr, dat is genoeg. Geef uw hand en accepteer onze eed van trouw. Allah Almachtig bracht deze moed in het hart van Hazrat Abu Bakr en hij aanvaardde hun eed van trouw. Met betrekking tot de eed van trouw te Saqifa Banu Saida wordt verder gemeld dat het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam plaatsvond op een maandag. De mensen begonnen trouw te zweren in de handen van Hazrat Abu Bakr Siddiq. De rest van die maandag en op de ochtend van dinsdag vond de gezamenlijke bijt plaats. Hazrat Anas bin Malik radiyallahu anhu rapporteert: De dag nadat de bijt plaatsvond in Saqifa Bani Saida, zat Hazrat Abu Bakr Siddiq in de moskee toen Hazrat Umar opstond om voor hem te spreken. Hij prees en verheerlijkte Allah en zei toen: O mensen, gisteren zei ik iets tegen jullie, namelijk dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet was heengegaan, wat nergens in Allahs boek staat. Nog heeft de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit aan mij bekendgemaakt. Echter, ik geloofde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam over ons zou waken. De verteller vervolgt: Hazrat Umar radiyallahu anhu zei: Ik dacht dat wij voor de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zouden heen gaan en dat hij de laatste van ons zou zijn. Ongetwijfeld, Allah de Almachtige heeft jullie zoiets nagelaten, waardoor hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geleid heeft. En als jullie vastbesloten zijn om u daaraan te houden, dan zal Allah de Almachtige jullie ook leiden, zoals hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geleid heeft. Allah de Almachtige heeft jullie zaken toevertrouwd aan een man die de beste onder jullie is en die de metgezel van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Hij was het over wie gezegd werd: Thani ithnain, idhuma fil ghar. Hij was een van de twee toen zij in de grot waren. Luister daarom en zweer trouw aan hem. En aldus, hierop volgend, zwoeren de mensen trouw aan Hazrat Abu Bakr. Hazrat Abu Bakr Siddiq hield een toespraak op de dag dat de gezamenlijke bijt plaatsvond. Na Allah geprezen en verheerlijkt te hebben, verklaarde hij: O mensen, waarlijk, ik ben aangesteld als voogd over u, maar ik ben niet de beste onder u. Als ik goede werken verricht, werk dan met mij samen. En als ik afdwaal, zet mij dan recht. De waarheid te verkondigen is een vertrouwen, en de leugen is een schending van dat vertrouwen. In mijn ogen zijn de zwakken onder u sterk, totdat ik in staat ben hen hun rechten van anderen te geven. En de sterken onder u zijn zwak in mijn ogen, totdat ik in staat ben hun de rechten van anderen te verzekeren. Zo God het wil. Een volk dat de jihad omwille van Allah opgeeft, wordt door hem te schande gemaakt. En een volk waarin onrechtvaardigheid heerst, wordt door Allah zelf met twist getroffen. Als ik Allah en zijn boodschapper sallallahu alaihi wasallam gehoorzaam, volgt mij dan in gehoorzaamheid. Maar als ik Allah en zijn boodschapper ongehoorzaam ben, dan is het niet verplicht voor u om mij gehoorzaam te zijn. Nu, gaat staan voor het gebed. Mogen Allah u allen genadig zijn. Er zijn vele vertellingen over Hazrat Ali's belofte van trouw aan Hazrat Abu Bakr. In Tarikh al-Tabri verhaalt Habib bin Abi Thabit: Hazrat Ali was in zijn huis toen een persoon naar hem toe kwam en zei: Hazrat Abu Bakr legt nu de eed van trouw af. Hazrat Ali droeg op dat moment een eenvoudig gewaad. In die toestand, waarin hij geen extra kledingstukken droeg, noch zijn mantel, haastte hij zich naar Hazrat Abu Bakr en zwoer trouw aan hem uit angst voor het geval hij vertraagd zou worden. Vervolgens ging hij naast Hazrat Abu Bakr zitten, waarna hij zijn kledingstukken liet halen en zich aankleedde. Hij bleef zitten in de samenkomst rond Hazrat Abu Bakr. De vertellingen over Hazrat Ali's belofte van trouw aan Hazrat Abu Bakr variëren. Sommige vertellingen suggereren dat Hazrat Ali 6 maanden lang geen trouw beloofde en trouw beloofde na het overlijden van Hazrat Fatima, terwijl andere vertellingen suggereren dat Hazrat Ali geneigd was om onmiddellijk trouw te zweren aan Hazrat Abu Bakr. Hazrat Abu Sa'id Khudri verhaalt:
Nadat Hazrat Abu Bakr de eed van trouw had afgenomen van de Muhajirin en Ansar, stond hij op de preekstoel en keek naar de mensen en merkte dat Hazrat Ali niet onder hen was. Hazrat Abu Bakr informeerde naar de verblijfplaats van Hazrat Ali. Sommige mensen onder Ansar brachten Hazrat Ali. Hazrat Abu Bakr zei: O neef en schoonzoon van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, wil u de kracht van de moslims breken? Hazrat Ali antwoordde: O Khalifa van de boodschapper van Allah, sallallahu alaihi wasallam, wees alstublieft niet streng voor mij. Hierop volgend beloofde hij trouw aan hem. Allama ibn Kathir verklaart: Hazrat Ali ibn Talib beloofde trouw aan Hazrat Abu Bakr op de eerste of tweede dag na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. En dit is de waarheid. De reden hiervoor is dat Hazrat Ali Hazrat Abu Bakr nooit in de steek heeft gelaten. Nocht heeft hij afgezien van het bidden achter hem. De beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam verklaart: Hazrat Ali, mogen Allah hem eren, was aanvankelijk wat aarzelend in het beloven van trouw aan Hazrat Abu Bakr. Maar toen hij thuis kwam, weet alleen Allah wat er door zijn hoofd ging. Hij droeg zelfs zijn tulband niet en droeg in plaats daarvan een eenvoudige pet en kwam om trouw te zweren. Later vroeg hij om zijn tulband te brengen. Het lijkt erop dat er misschien een gedachte in hem opkwam dat het een ernstige zonde zou zijn om zich te onthouden. En dit is waarom hij zo gehaast vertrok en dat hij niet eens zijn tulband omdeed en in plaats daarvan met een pet kwam om trouw te zweren en vroeg om zijn tulband later te brengen. Hazrat Muslih Maud radhiyallahu anhu verklaart: kijk naar Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu en zie dat hij slechts een gewone koopman in Mekka was, als de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam niet als profeet was opgevoed en de geschiedenis van Mekka nog niet was opgetekend, dan zou alles wat over Hazrat Abu Bakr gezegd zou worden, zijn dat hij een nobele en eerlijke Arabische koopman was. Echter, voor zijn toewijding aan de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam bereikte hij een rang die hem respect en eerbied over de hele wereld opleverde. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam overleed en toen de moslims Hazrat Abu Bakr tot hun kalif en koning kozen, verspreidde dit nieuws zich tot Mekka. Er had zich een grote bijeenkomst gevormd waarbij ook de vader van Hazrat Abu Bakr, Abu Quhafa, aanwezig was. Toen hij hoorde dat de mensen trouw hadden gezworen aan Hazrat Abu Bakr, kon hij het niet bevatten. Verbaasd vroeg hij de nieuwsdrager over welke Abu Bakr hij het had. Hij antwoordde: niemand anders dan uw zoon, Abu Bakr. Hij begon de namen van iedere Arabische stam op te noemen en vroeg: hebben zij ook trouw gezworen aan Abu Bakr? En toen hem werd verteld dat iedereen unaniem Hazrat Abu Bakr heeft gekozen om hun kalif en leider te zijn, toen kon Abu Quhafa niet anders dan een opmerking maken: Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Dat wil zeggen, ik getuig dat er niemand is die aanbidding waard is behalve Allah de Almachtige en dat de heilige profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn ware boodschapper is. Hazrat Muslih Maud vervolgt: dit was ondanks het feit dat Hazrat Abu Quhafa al een moslim was en trouw had gezworen aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De reden waarom hij de geloofsverklaring reciteerde en het profeetschap van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam herbevestigde, was omdat het kalifaat van Hazrat Abu Bakr een sterk besef was en hij dit opvatte als een wezenlijk bewijs voor de waarachtigheid van de islam. Anders was mijn zoon niet iemand onder wie heel Arabië verenigd zou zijn. Terwijl hij dit bij een andere gelegenheid vermeldt, verklaart Hazrat Muslih Maud: overdenk de toestand van Hazrat Abu Bakr voorafgaand aan zijn aanvaarding van de islam. Zijn vader leefde nog toen hij de khalifa werd en niemand feliciteerde hem dat Abu Bakr de khalifa was geworden. Daarop vroeg hij: welke Abu Bakr? Waarop deze antwoordde: uw zoon. Zelfs toen was hij niet overtuigd en zei dat het waarschijnlijk iemand anders was. Maar toen hem werd meegedeeld dat het inderdaad Abu Bakr was, riep hij uit: Allah is de grootste. Hoe verheven is de grootheid van Mohammed sallallahu alaihi wasallam, dat de zoon van Abu Quhafa door de Arabieren als hun leider is aanvaard. Aldus bereikte Abu Bakr, die geen wereldse rang bezat, door zijn onderdanigheid aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een zodanige eer dat zelfs vandaag de dag honderdduizenden mensen er trots op zijn zich met hem te associëren. Hazrat Khalifatul Masih de eerste verklaart: laat het bekend zijn dat Allah de Almachtige niemand iets verschuldigd blijft. In feite, hoeveel men ook geeft op de weg van God, hij geeft er honderdduizenden malen meer voor terug. Kijk naar het voorbeeld van Abu Bakr radhiyallahu anhu. Hij liet een eenvoudige woning achter in Mekka, maar God Almachtig waardeerde dat zoveel, dat in ruil daarvoor hij hem de bevoegdheid gaf om over een hele koninkrijk te regeren.
Er is een droom van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam met betrekking tot Hazrat Abu Bakr's khilafat. Het is overgeleverd door Hazrat Abdullah bin Umar dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde: ik kreeg in een droom te zien dat ik naast een put stond en ik gebruikte de emmer die daar hing om er water uit te putten. Ondertussen kwam Abu Bakr en hij putte 1 of 2 emmers water op zo'n manier dat het leek alsof hij dit met grote moeite had gedaan vanwege zwakte, maar dat Allah zijn zwakte zou bedekken en hem zou vergeven. Toen kwam Omar bin Khattab en de emmer werd groter en ik zag nooit zo'n machtig persoon als Omar die zo'n monumentale taak kon verrichten. Hij putte zoveel water dat iedereen verzadigd was en daarna terugging naar hun eigen woningen. Er is ook een droom van Hazrat Abu Bakr radhiyallahu anhu. Er wordt verhaald dat Hazrat Abu Bakr eens in een droom zag dat hij een kledingstuk droeg dat gemaakt was van een jemenitische stof, maar het had 2 vlekken op de borststreek. Hazrat Abu Bakr vertelde deze droom aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de heilige profeet verklaarde: het jemenitische gewaad betekent dat u een goed nageslacht zal worden geschonken. En de 2 vlekken betekenen leiderschap voor een periode van 2 jaar. Met andere woorden, u zult de leider van de moslims zijn voor 2 jaar. Er zijn enkele details met betrekking tot het vaststellen van de toelage van Hazrat Abu Bakr nadat hij tot khalifa was benoemd. Nadat hij de khalifa was geworden, kwam Hazrat Abu Bakr naar Medina. Bij het beoordelen van zijn verantwoordelijkheden realiseerde hij zich dat hij niet in staat zou zijn om de zaken van de mensen naar behoren af te handelen als hij nog steeds bezig was met zijn handel. Daarom was het essentieel voor hem om volledig vrij te zijn van alle andere taken, zodat hij zich volledig kon concentreren. Maar tegelijkertijd moest hij ook voor zijn huishouden zorgen, en dus verliet hij zijn handel en nam dagelijks wat geld uit de Beit al-Maal om de uitgaven van hem en zijn gezin te dekken. Een jaarlijkse toelage van 6000 dirham werd goedgekeurd om uit de Beit al-Maal te nemen voor zijn persoonlijke uitgaven. Dit was voldoende om in de behoeften van hem en zijn gezin te voorzien. Echter, toen de tijd van zijn overlijden naderde, instrueerde Hazrat Abu Bakr zijn familieleden dat het geld dat hij had genomen van de Beit al-Maal in zijn geheel moest worden teruggegeven. Hij gaf de opdracht dat zijn land moest worden verkocht en dat alles wat hij tot op die dag van de rijkdom van de moslims had genomen, moest worden terugbetaald uit de verkoop van dat land. Na het overlijden van Hazrat Abu Bakr, toen Hazrat Omar de khalifa werd, ontving hij het geld en daarop begon hij te huilen en zei: O Abu Bakr Siddiq, u hebt een grote last van verantwoordelijkheid achtergelaten op de opvolger na u. Hazrat Muslim Maud verklaart: Hazrat Abu Bakr was de leider van de gehele moslimwereld, maar wat ontving hij? Ondanks dat hij de volledige controle had over de publieke fondsen, nam hij er nooit iets van voor zichzelf. Hoewel Hazrat Abu Bakr een zeer succesvol koopman was, maar omdat hij de gewoonte had dat wat voor rijkdom hij ook ontving, hij het onmiddellijk zou uitgeven op de weg van God Almachtig. Daarom gebeurde het zo dat bij het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, toen hij de khalifa werd, hij op dat moment geen geld in contanten had. De volgende dag nadat hij de khalifa was geworden, nam Hazrat Abu Bakr een kleine zak met kleren en vertrok om die te verkopen. Hazrat Omar kwam hem toevallig onderweg tegen en informeerde wat hij aan het doen was. Hazrat Abu Bakr antwoordde dat hij toch iets moest doen om te kunnen eten. Als hij die kleren niet verkocht, hoe zou hij dan in zijn levensonderhoud kunnen voorzien? Hazrat Omar verklaarde dat dit niet aannemelijk is, want als hij zijn tijd besteedde aan het verkopen van kleding, wie zou dan de verantwoordelijkheid van de kalif vervullen? Hazrat Abu Bakr antwoordde: als ik dit niet doe, hoe zal ik dan overleven? Hazrat Omar zei dat hij wat toelage moest nemen van de Beit al-Maal. Hazrat Abu Bakr verklaarde dat hij het niet kon verdragen om iets te nemen van de Beit al-Maal omdat hij er geen recht op had. Hazrat Omar verklaarde dat als de heilige Koran had toegestaan dat de fondsen van de Beit al-Maal mochten worden besteed aan degenen die hun geloof dienden, waarom kon hij het dan niet nemen? En dus werd er een toelage vastgesteld voor Hazrat Abu Bakr uit de Beit al-Maal. Het bedrag dat werd vastgesteld was net voldoende om de kosten voor voedsel en kleding te dekken. Hazrat Abu Bakr's tijdperk van khilafat was de kortste onder alle Khulafa'i Rashidin en besloeg ongeveer 2,25 jaar. Ondanks dat het zo'n korte periode was, wordt het beschouwd als een van de meest belangrijke en gouden periodes van Khilafat Rashida. Dit komt omdat Hazrat Abu Bakr de meeste gevaren en beproevingen moest trotseren en op zijn beurt, dankzij de buitengewone hulp, steun en zegeningen van de Almachtige God,
maakte Hazrat Abu Bakr binnen een korte tijdspanne door zijn opmerkelijke dapperheid, moed, scherpzinnigheid en wijsheid een einde aan de hachelijke en gevaarlijke omstandigheden en werden alle angsten omgezet in vrede. Hij verpletterde de weerbarstige en opstandige mensen op zo'n manier dat het leiderschap in de vorm van Khilafat, dat een woelige periode leek door te maken, op stevige fundamenten werd gevestigd. De gevaarlijke omstandigheden en moeilijkheden waarmee Hazrat Abu Bakr Siddiq te maken had, zijn vermeld door al-Mu'minin Hazrat Aisha. Terwijl hij dit vermeldt, zegt de beloofde Messias salam: overgeleverd van Hazrat Aisha radhiyallahu anha is: toen mijn vader tot khalifa werd benoemd en Allah hem het leiderschap schonk, zag hij vanaf het begin van zijn khilafat de opflakkering van wanorde uit alle richtingen, de pogingen van de valse aanspraakmakers op het profeetschap en de rebellie van de hypocrieten en afvallingen. Het aantal rampen dat hij moest doorstaan was zo groot dat als zij een berg zouden treffen, deze onmiddellijk zou verpletteren en ineenstorten. Maar hem werd geduld verleend zoals aan de profeten. En uiteindelijk schonk Allah de Almachtige zijn hulp en de valse profeten en de afvallingen werden gedood. Er kwam een einde aan de wanorde en de gevaren. De situatie werd opgelost en de instelling van Khilafat werd stevig gevestigd. Allah de Almachtige redde de gelovigen van de rampspoed, veranderde hun angst in vrede, vestigde hun godsdienst voor hen, vestigde het gehele land op de waarheid en vernederde hen die wanorde trachten te stichten. Allah vervulde zijn belofte en schonk steun aan zijn dienaar, Hazrat Abu Bakr Siddiq, en vernietigde de leiders van de opstand en hun afgoden. De harten der ongelovigen werden volledig overweldigd en zij toonden uiteindelijk berouw. Dit was inderdaad de belofte van Allah de Almachtige, de waarheidslievende. Denk er dus over na hoe alle kenmerken en aspecten van Khilafat werden vervuld in de persoon van Hazrat Abu Bakr Siddiq. Vanaf het begin van zijn Khilafat moest Hazrat Abu Bakr de volgende 5 beproevingen doorstaan. Nummer 1. Het verdriet om het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De verkiezing van Khilafat en de angst en het gevaar dat er wanorde en verdeeldheid zou ontstaan onder de moslim-ummah. De kwestie met betrekking tot het vertrek van Osama's leger. Degenen die zichzelf moslims noemden en toch weigerden de zakat te betalen en van plan waren Medina aan te vallen. In de geschiedenis staan zij bekend als de wanorde van degenen die weigerden de zakat te betalen. Nummer 5. De wanorde der afvallingen. Dat wil zeggen, door die opstandige mensen die openlijk verklaarden wanorde te stichten en oorlog te beginnen. Onder hen waren ook degenen die valselijk aanspraak maakten op het profeetschap. De details van hoe Allah de Almachtige succes schonk aan Hazrat Abu Bakr door deze hachelijke omstandigheden, rampen en wanorde volledig te elimineren, zullen verderop worden vermeld. Echter een gedetailleerd verslag van de rechtvaardige rechter, de beloofde Messias a.s. zal worden gepresenteerd, waarin de beloofde Messias de gelijkenis heeft vermeld tussen Hazrat Abu Bakr en de eerste opvolger van profeet Mozes a.s., Jozua, zoon van Noen. En ook de moeilijkheden en uitdagingen waarmee Hazrat Abu Bakr werd geconfronteerd en de overwinning en het succes dat hem werd toegekend. De beloofde Messias a.s. schrijft: het vers waarbij de gelijkenis tussen de opvolgers van de Mosaïsche bedeling en de opvolgers van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam categorisch en nadrukkelijk is aangegeven, is als volgt. Allah heeft aan degenen onder u die geloven en goede werken verrichten beloofd, dat hij hen voorzeker tot stedehouders op aarde zal stellen, zoals hij degenen die voor hen waren tot stedehouders maakte.
Wanneer wij nadenken over het woord dat gelijkenis betekent en het dus noodzakelijk maakt dat er gelijkenissen zijn tussen de opvolgers van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en de opvolgers van profeet Mozes alaihi salam, moeten wij aanvaarden dat Hazrat Abu Bakr de eerste basis van deze gelijkenis moet leggen en dat de uiteindelijke gelijkenis moet worden aangetoond door de Messias, het zegel der kalifen, in de bedeling van profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam, die de laatste der khalifas van de heilige profeet was. De gelijkenis van Hazrat Abu Bakr, die de eerste khalifa was, is als die van Jozua, zoon van Noen. Na het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, koos God hem voor de functie van khilafat en hij ademde in hem een geest van wijsheid, meer dan hij bij wie dan ook deed. In zoverre dat alle twijfels en moeilijkheden die hadden kunnen ontstaan in de tijd van het zegel der kalifen, betreffende het valse geloof dat Jezus in leven was, door Hazrat Abu Bakr radiyallahu anhu met de grootst mogelijke duidelijkheid waren weggenomen. De metgezellen aanvaarden unaniem dat alle voorgaande profeten waren heengegaan en niet één van hen geloofde anders. In feite gehoorzaamden alle metgezellen Hazrat Abu Bakr in alle zaken, net zoals de Israëlieten Jozua, zoon van Noen, gehoorzaamden na de dood van Mozes alayhi salam. God verleende steun en hulp aan Mozes en Jozua, net zoals hij steun verleende aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam en Hazrat Abu Bakr Siddiq na hem. Yeshu, zoon van Noen, en Yusha, zoon van Noen, zijn de namen van dezelfde persoon. De beloofde Messias al-Islam verklaart verder: in werkelijkheid, net zoals hij deed met Jozua, zoon van Noen, zegende de almachtige God Hazrat Abu Bakr zozeer dat geen vijand hem kon uitdagen. Evenzo werd de onvoltooide taak van Osama's leger, die vergelijkbaar was met de taken die onvoltooid bleven in de tijd van Mozes, vervuld door Hazrat Abu Bakr. Er is nog een buitengewone overeenkomst tussen Hazrat Abu Bakr en Jozua. En dat is, toen Mozes overleed, de eerste persoon die Allah de Almachtige informeerde, was Jozua, door middel van openbaring. Dit was om de Joden te behoeden voor twijfel of dwaling met betrekking tot de dood van Mozes, zoals is vermeld in het openingshoofdstuk van het boek Jozua. Op dezelfde manier was Hazrat Abu Bakr de eerste persoon die van ganser harte accepteerde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was heengegaan. Hij kuste het gezegende lichaam van de heilige profeet en zei: u was zuiver in dit leven en zelfs na de dood blijft u zuiver. Toen, voor een grote bijeenkomst, nam hij al die twijfels weg met betrekking tot het in leven zijn van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die in de geest van sommige metgezellen waren blijven ontstaan, door een vers van de heilige Koran te reciteren. Tegelijkertijd ontwortelde hij het geloof van bepaalde mensen dat de Messias nog in leven was, omdat zij niet hadden nagedacht over de uitspraken van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zoals Jozua de vijanden van het geloof vernietigde die leugen en wanorde verspreidden, zo werden ook vele onruststokers en valse profeten gedood door de handen van Hazrat Abu Bakr. Profeet Mozes alayhi salam stierf in zo'n hachelijke tijd, toen de Israëlieten nog geen overwinning hadden behaald op de Kanaanieten en nog vele prestaties moesten volbrengen. Al die tijd werd het geschreeuw van de vijanden nog sterker na de dood van Mozes alayhi salam, waardoor een nog hachelijker situatie ontstond. Evenzo volgde op het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een gevaarlijke periode. Vele stammen in Arabië verlieten hun geloof, sommigen weigerden de zakat te betalen en vele valse profeten kwamen op. Zo'n gevaarlijke tijd vereiste een sterke, moedige en dappere khalifa, die onwankelbaar geloof en vastberadenheid had. En zo werd Hazrat Abu Bakr benoemd tot khalifa. En zodra hij als khalifa was aangesteld, moest hij vele grote zorgen en ontberingen doorstaan, zoals wordt verklaard door de uitspraak van Hazrat Aisha radiyallahu anha. Door oneenigheid en rebellie kwamen sommige stammen in opstand. Ook bepaalde valse verkondigers van het profeetschap. Zij deden dit in een tijd dat mijn vader was aangesteld als khalifa na het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Zoveel beproevingen en smarten overkwamen hem, dat als zij op een berg waren neergedaald, deze in stukken zou zijn gebroken en op de grond zou zijn gevallen. Het is echter de wet van de natuur dat wanneer een khalifa wordt aangesteld, na het overlijden van een profeet, er een geest in hem wordt geblazen die hem moed, vastberadenheid, wijsheid en een sterk hart bijbrengt. Zoals Allah de Almachtige tegen Jozua, zoon van Noen, zegt in het boek Jozua,
hoofdstuk 1, vers 6. Wees sterk en hebt goede moed. Dat wil zeggen dat sinds Mozes a.s. is heengegaan, hij nu sterk moet staan. Hetzelfde werd aan het hart van Hazrat Abu Bakr geopenbaard, niet als een gebod van de sharia, maar als een goddelijk decreet. De gelijkenis en overeenkomst in de voorvallen doen het lijken alsof Hazrat Abu Bakr bin Abi Quhafa en Jozua, zoon van Noon, dezelfde persoon zijn. De gelijkenis van hun opvolgerschap is met de grootste duidelijkheid vastgesteld. Wanneer men naar de gelijkenis tussen twee gevestigde gemeenschappen kijkt, is het natuurlijk om naar de eerste persoon of de laatste persoon te kijken. Gewoonlijk vindt men het niet nodig te kijken naar de gelijkenis in de middenperiode van beide gemeenschappen, wat een zorgvuldiger onderzoek en studie vereist. In plaats daarvan gaat men uit van de eerste en de laatste. Om deze reden zijn de overeenkomsten tussen Jozua en Hazrat Abu Bakr, die de eerste kaliefen van hun respectievelijke gemeenschappen waren, en ook de overeenkomsten tussen Jezus, zoon van Maria, en de beloofde Messias van deze umma, die de laatste kaliefen van hun respectievelijke gemeenschappen waren, met volle helderheid openbaar geworden. Bijvoorbeeld, de gelijkenis tussen Hazrat Abu Bakr en Jozua zijn zo treffend dat het is alsof zij één persoon zijn, als twee stukken van dezelfde edelsteen. Dus, na het overlijden van Mozes a.s. luisterden alle Israëlieten naar de oproep van Jozua en niemand van hen maakte ruzie in de kwestie. En in plaats daarvan gehoorzaamden zij hem. Zo ook vond dit incident plaats in de tijd van Hazrat Abu Bakr. Ondanks het huilen om het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, accepteerde iedereen van ganser harte de khilafat van Hazrat Abu Bakr. Dus vanuit elk aspect kan de gelijkenis van Jozua met Hazrat Abu Bakr Siddiq worden bewezen. God steunde Jozua met zijn goddelijke hulp, zoals hij Mozes a.s. zou steunen. Op dezelfde manier zegende God het werk van Hazrat Abu Bakr voor alle metgezellen om te zien. En zijn eer groeide, net zoals in het geval van profeten. Nadat hij de macht en de kracht van de Almachtige God had gekregen, vernietigde Hazrat Abu Bakr de valse profeten en degenen die wanorde probeerden te stichten. Dit was opdat de metgezellen, mogen Allah tevreden met hen zijn, zouden begrijpen dat Allah met Abu Bakr is, net zoals hij met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was. Een andere opmerkelijke overeenkomst tussen Hazrat Abu Bakr en Jozua, zoon van Noon, is dat na het heengaan van de profeet Mozes a.s. Jozua met zijn leger een gevaarlijke rivier, de Jordaan, moest oversteken. De rivier was woelig en het leek onmogelijk om hem over te steken. Echter, als zij niet in staat waren deze gevaarlijke rivier over te steken, was het aannemelijk dat de Israëlieten zouden omkomen in de handen van hun vijanden. Dus, na het overlijden van de profeet Mozes a.s. was dit de eerste hachelijke situatie waarmee Jozua in zijn periode van khilafat werd geconfronteerd. Tijdens deze beproeving redde de Almachtige God Jozua, zoon van Noon, en zijn leger door de kracht van zijn wonder en deed de rivier opdrogen, waardoor zij gemakkelijk konden oversteken. De reden dat de rivier opdroogde was te wijten aan de eb en vloed van de rivier, of vervolgens aan een buitengewoon wonder. Hoe dan ook, dit is hoe God de Israëlieten redde van dit gevaar en het omkomen door de handen van de vijand. Na het heengaan van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werden de rechtvaardige kalif Abu Bakr en de metgezellen die meer dan 100.000 leden telden, geconfronteerd met een soortgelijke ernstige situatie. In feite was deze nog gevaarlijker. Dat was in de vorm van een felle opstand die het hele land overspoelde. Het was zeker dat die Arabische Bedouinen, over wie Allah de Almachtige had gezegd: het was verordend dat zij zouden afdwalen, zodat deze profetie in vervulling zou gaan. De vertaling van het vers is: de bewoners der woestijn zeggen, wij geloven. Zeg, gij gelooft nog niet, maar zegt liever, wij hebben ons onderworpen, want het geloof is uw hart nog niet binnengedrongen. Niettemin zegt de beloofde Messias a.s. dit is precies wat er gebeurde en zij werden allen afvalligen. Sommigen van hen weigerden de zakat te betalen en sommigen beweerden profeten te zijn en enkele honderdduizenden ellendige individuen schaarden zich achter hen.
De kracht van de vijanden nam zo toe dat het aantal van de metgezellen er niet mee te vergelijken was. Een hevige storm van tegenstand raasde door het land. Dit scenario was veel gevaarlijker dan dat van Jozua, de zoon van Noen. Na het overlijden van Mozes a.s. was Jozua verwikkeld in een zware beproeving, waarbij zij werden geconfronteerd met een woelige rivier en geen boten hadden waarmee zij deze konden oversteken. Al die tijd bleef de dreiging van de vijand om hen heen hangen. Evenzo werd Hazrat Abu Bakr geconfronteerd met de beproeving van het overlijden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, alsmede met een storm van tegenstand van de opstandige Arabische stammen. Een tweede beproeving in de vorm van valse verkondigers van profeetschap gaf kracht aan de eerste beproeving. Deze beproeving was niet minder dan de beproeving van Jozua, de zoon van Noen, maar was in feite veel gevaarlijker. Zo gaf het woord van God kracht aan Jozua, waarin hij verklaarde: de Heer, uw God, zal met u zijn, waar gij ook gaat. En wees sterk en moedig, wees niet ontmoedigd. Dit gaf kracht aan Jozua en vulde hem met vastberadenheid en geloof, zoals dat ontstaat wanneer iemand door God wordt gerustgesteld. Evenzo putte Hazrat Abu Bakr kracht uit God toen hij geconfronteerd werd met een storm van rebellie. Iedereen die op de hoogte is van deze periode van de islamitische geschiedenis, kan bevestigen dat de beproeving waarmee Hazrat Abu Bakr was geconfronteerd zo zwaar was, dat als de hand van God naast Abu Bakr niet was geweest, en als de islam niet een door God gezonden godsdienst was, en als Hazrat Abu Bakr niet de ware kalif was geweest, dan zou op die dag de islam zijn uitgeroeid. Dus, zoals het geval was met profeet Jozua, putte ook Hazrat Abu Bakr kracht uit Gods zuivere woord, omdat God almachtig deze beproeving van tevoren in de heilige Koran had voorspeld. Aldus, wie over het volgende vers beraadslaagt, zal zonder enige twijfel zeker worden dat deze beproeving reeds in de heilige Koran was vermeld, en die voorspelling was: Allah heeft de vrome gelovigen beloofd dat hij hen tot opvolgers op aarde zou maken, gelijk aan de opvolgers die hij in het verleden maakte, en dat hij khilafat zou vestigen in deze umma, zoals hij vestigde na profeet Mozes a.s. De beloofde Messias a.s. heeft zelf deze toelichtende vertaling geschreven. De beloofde Messias a.s. zegt verder: hij zou plaatsvervangers aanstellen in deze umma, zoals hij plaatsvervangers aanstelde na profeet Mozes a.s. En hij zou voor hen hun religie vestigen. Dat wil zeggen, de islam, die hij voor hen heeft gekozen. Hij zou deze religie versterken en hen in ruil daarvoor veiligheid en vrede geven na hun vrees. Zij zullen mij aanbidden en zij zullen niets met mij vereenzelvigen. Overdenk dit vers waarin duidelijk staat dat er een periode van angst zal zijn, waarin de vrede zal vervagen. God zal echter deze periode van angst veranderen in een periode van vrede en veiligheid. Zo viel deze periode van angst over Jozua, de zoon van Noen. En zoals het woord van God hem verzekerde, op dezelfde manier verzekerde het woord van God Hazrat Abu Bakr. De details van de overige 5 aspecten zullen in de toekomst worden uitgelegd als God het wil. Bid voor de huidige staat van conflicten in de wereld. De situatie wordt steeds hachelijker. En nu wordt er zelfs gedreigd met atoomoorlog. Zoals ik reeds bij vele gelegenheden heb gezegd, zal dit verschrikkelijke gevolgen hebben die de toekomstige generaties zullen moeten doorstaan. Het is alleen Allah die deze mensen kan leiden. Reciteer deze dagen veel durood en ook istighfar. Moge Allah de Almachtige ons vergeven van onze zonden en wijsheid en begrip schenken aan de leiders van de wereld. Bij een gelegenheid vestigde de beloofde Messias ﷺ in het bijzonder de aandacht van de jamaat op het reciteren van het volgende gebed: Rabbana atina fid dunya hasanatan wa qina adhaban nar. De beloofde Messias ﷺ verklaarde dat men dit moet reciteren terwijl men recht staat na de ruku.
Er is in deze dagen een grote behoefte om dit gebed uitgebreid te reciteren. Mogen Allah Almachtige ons de gunsten schenken en ook iedereen beschermen tegen alle vormen van bestraffing van het vuur. Ik zal vandaag ook een begrafenisgebed in afwezigheid leiden van de gerespecteerde Abul Harj al-Husni Sahib van Syrië, die op 13 februari op 90-jarige leeftijd is overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Zijn vader, gerespecteerde Muhammad al-Husni Sahib, behoorde tot de pioniers van de Ahmadis. Hij aanvaarde Ahmadiyyat door de inspanningen van Maulana Jalaluddin Shams Sahib. Abul Farj al-Husni Sahib was de neef van de eerste emir van de Syrische Jamaat, gerespecteerde Munir al-Husni Sahib, en diende ook als de naib emir tijdens zijn ambtstermijn en ook daarna. Hij werd geboren in 1933. Hij werd positief beïnvloed door de deugden, vroomheid en academische discussie met zijn oom Munir al-Husni Sahib, omdat hij vaak in zijn gezelschap zou zitten. Hij was 15 jaar oud toen hij op een dag tot tranen toegeroerd was, toen hij de recitatie van de heilige Koran op de radio hoorde. Hij ging naar zijn oom en zei dat hij meer over Allah wilde leren. Hij gaf hem een boek van de beloofde Messias ﷺ en toen hij het las, kwam er een grote transformatie in hem tot stand en hij ging naar zijn oom en zei dat hij trouw wenste te zweren. Hij had het geluk 3 kalifen te ontmoeten. Hij was gezegend met de gelegenheid de tweede kalif te ontmoeten in 1955, toen Hazrat Musleh Maud Damascus bezocht, en hij had ook de gelegenheid te dienen als deel van Huzoors beveiliging. In 1972 kreeg hij de kans om naar Pakistan te reizen en een paar maanden door te brengen in het gezelschap van Hazrat Khalifatul Masih III, Rahimahullah Ta'ala, in Rabwa, gedurende welke tijd hij Urdu kon leren en diepgaande kennis over de Jamaat verkreeg. In datzelfde jaar reisde hij van Pakistan naar Qadian. In 1986 reisde hij naar Engeland ter gelegenheid van Jalsa Salana en hij had de eer van een ontmoeting met Hazrat Khalifatul Masih IV, Rahimahullah Ta'ala. Vervolgens was hij in 2017 weer in staat om Jalsa Salana Qadian bij te wonen en hield ook een korte toespraak in het Arabisch tijdens de Jalsa. De overledene was deugdzaam, vroom, oprecht en een oudere wiens daden in overeenstemming waren met zijn woorden. Hij had geen kinderen en zijn vrouw is geen Ahmadi. De sadr van de Syrische Jamaat zegt: ik vergezelde hem in 2017 op een bezoek aan Qadian. Hij was behoorlijk zwak, maar toch was de mate van zijn passie zodanig dat het leek alsof hij niet liep. Het was eerder alsof hij in de lucht zweefde. Aanvankelijk was hij terughoudend om te gaan vanwege zijn ziekte, maar toen ik hem zei dat hij moest gaan, zei hij dat nu de kalif een bevel had gegeven of gezegd had dat hij moest gaan, er geen reden was om zich zorgen te maken. Allah de Almachtige schonk zijn zegeningen en zowel hij als zijn vrouw werden genezen van hun ziekte en zwakte. Zo, door de genade van Allah de Barmhartige, reisde hij naar Qadian. In feite was hij ook in staat om te klimmen naar de top van Menaratul Masih. Er wordt gezegd dat hij sneller naar de top klom dan de jongeren die daar waren, ondanks het feit dat hij eerder moeite had gehad met lopen. Musallam ad-Durubi Sahib, die arts is, schrijft: ik, samen met anderen, zijn getuigen van het feit dat de overledene een vriend van Allah was, van onder de toegewijden van Syrië. Hij was een gerenommeerd handelaar in Damascus. Hij was voorbeeldig en bekend. Hij was zeer wijs en intelligent. Hij was regelmatig in het verrichten van het tahajjud-gebed. Hij beleefde ware dromen, waarvan er vele werden vervuld, waaronder die over de verschillende ontberingen en moeilijkheden waarmee Syrië te kampen had. Wanneer verschillende missionarissen naar Syrië reisden om Arabisch te studeren, behandelde hij hen zeer respectvol. Ten eerste omdat zij door de kalif waren gezonden en ten tweede omdat zij hun leven hadden gewijd aan het verspreiden van de boodschap. Hussam al-Naqib Sahib, de voormalige sadr van Syrië die momenteel in Turkije verblijft, schrijft: de overledene bezat vele uitstekende kwaliteiten, waarvan de belangrijkste zijn liefde voor de beloofde Messias ﷺ en zijn kalifen was.
Ik zal nooit mijn reis met hem naar Qadian vergeten, een reis waarin elk aspect een wonder was. Ik bleef bij hem gedurende ons bezoek aan Qadian en hij bad voortdurend: O God, schonk de kalif uw hulp en steun en schenk uw zegeningen in zijn leven en alles wat hij doet. Hij schrijft verder: wanneer iemand in een bijeenkomst een richtlijn van de kalif noemde, stond hij niet toe dat iemand anders sprak, zodat hij de richtlijn in zijn geheel kon horen, begrijpen en er zijn voordeel mee kon doen. Hij was buitengewoon onbaatzuchtig. Het beviel hem niet als anderen hem complimenteerden, maar hij berispte hen door te zeggen dat zij zulke dingen moesten laten, omdat Allah en zijn gemeenschap het enige is dat telt, en dat zij in plaats daarvan over de Jamaat moesten spreken. Hij bestudeerde altijd de boeken van de beloofde Messias al-Islam. Afgezien van de laatste paar jaren van zijn leven, toen hij extreem zwak was, stopte hij nooit met het bestuderen van Jamaat-literatuur. Hij had een speciale gehechtheid aan Tafsir Kabir van Hazrat Muslim Maud radiyallahu anhu. Wanneer iemand hem vroeg naar het commentaar van een vers in de Heilige Koran, dan legde hij de uitleg voor die in Tafsir Kabir gegeven werd. Zijn neef Mohammed Ammar al-Husni Sahib, die hier in het Verenigd Koninkrijk woont, zegt: ik was 14 jaar oud toen ik zou meegaan met hem om het vrijdagsgebed te verrichten. Terwijl ik met hem naar huis terugkeerde, stelde ik hem onderweg vragen over dingen die met de Jamaat te maken hadden, en hij antwoordde dan zeer gedetailleerd. Jamaat-literatuur was niet beschikbaar in Syrië, en dus speelde de overledene een grote rol in het overbrengen van Jamaat-kennis aan de leden. Hij had Urdu leren lezen toen hij Rabwa bezocht en nam Urdu-boeken mee terug om ze te leren en te begrijpen. Hij vertaalde ze dan in het Arabisch, zodat hij ze kon helpen uitleggen aan de leden van de Jamaat. De overledene was onbaatzuchtig en wenste nooit een officiële functie, maar verkoos altijd een dienaar van het geloof te blijven. Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah wilde hem als amir benoemen, maar hij zei dat mensen zouden kunnen beweren dat het ambt van amir een geërfde post is geworden op basis van afkomst en verzocht dus om iemand anders te benoemen. En hij zou volledig samenwerken met wie het ook was. Daarna werkte hij samen met een amir die jonger was dan hij en in feite voorbeeldig was in zijn samenwerking. Mogen Allah de Almachtige de overledene vergeving schenken, zijn rang verheffen en al zijn gebeden ten gunste van zijn vrouw accepteren en haar in staat stellen Ahmadiyya te accepteren. Na de gebeden zal ik zijn الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر